Hallo, hallo allemaal. Nou, jullie hebben al een tijd niks van me gehoord, laat staan gezien. Ik heb wel op Facebook het een en ander gedaan. Maar we zijn hier in de bus. En het heeft even, althans het werk heeft even een tijdje stilgelegen. Maar dat wil niet zeggen dat we niks gedaan hebben op de achtergrond, heel veel zelfs. Maar we waren dus tegen een heuveltje, tegen een hobbeltje in het wegdek aangelopen. En wij wilden deze bus laten keuren bij de RDW. Alleen, ja, we zaten met een probleem. De RDW zegt, ja, deze bus heeft nog geen toelatingskeuring gehad in Nederland. En om hem als bus te laten keuren, moeten er wel stoelen in zitten. Nou, zoals je ziet, geen stoelen. Wij zijn dus iets te enthousiast geweest met de stoelen eruit halen. En er moet een stoel in. Dus als er nou op een of andere manier ik terug in de tijd zou kunnen gaan en mezelf kan waarschuwen dat ik dus die stoelen er niet uithaal, ja, dan zou we een eind verder zijn. Maar ja, hoe doe je dat? Hoe doe je dat? Daar moeten we eens even over nadenken. Want we moeten natuurlijk wel verder met deze bus. Dat is een ding. Ik denk dat ik het heb. Als we deze bus nou 88 km per uur laten rijden, dan moet hij terug in de tijd kunnen. Alleen één probleem. Deze bus is begrensd op 85. Ja, misschien met een beetje geluk. We gaan eens even kijken. En voilà. Dit is wat ik nodig heb. Dit is wat ik nodig heb. Alle stoelen erin. Dit is wat ik nodig heb. Goed. Nou ik dit zo voor elkaar heb. Nog steeds die stomme graffiti. Nou. Dan gaan we naar boven. Ah. Mooi hè. Alles zit er weer in. Kijk. Nou. Kunnen wij deze bus dus laten keuren. Als autobus. Dat is wat we gaan doen. Dan krijg je een kenteken. Dan moet het wel eens 6 centimeter verlaagd worden, maar dat gaan we ook doen. Weet je, deze is dat volgende week. Nou. Oh, hier liggen de maskertjes nog. Mooi. Nou, zie ik jullie denken. Is Rob echt terug in de tijd gegaan? Nee, niet echt. Want als je goed kijkt, is dit niet de 3226 die we gekocht hebben. Dit is de 3239. De 3226, die staat daar. Geintje. Dus als jullie denken dat we keihard gewerkt hebben om al die stoelen er weer in terug te krijgen. Nee. Dat hebben we dus niet. Deze bus hebben we afgelopen donderdag en vrijdag hebben we die gehaald uit Berlijn. En ja. Zijn van die kleine dingen. Dus we hebben weer een mooie bus erbij. Kijk eens aan. Ik wil even de voorkant laten zien. Dit hier
is de 3239, voormalige bus uit Berlijn. En als je hier kijkt, dan kan je het ook nog zien staan. Hier kan je het ook 3229. En ja, hier hebben we nog steeds de 3226. En ik zeg maar nee, dan heb je er twee. Toevallig, nou, een ander busje. Als we dan hier kijken, is er nog wat leuks voor de mensen die in het Nederlandse leger zitten of hebben gezeten. Zo heb je altijd nog wel leuke dingen. Maar dit is, als je het kan zien, tegen de zon in. Maar hier staat het logo van de Bundeswehr op. Bundeswehrkarriere.de. En bij ons geht es weiterkommen, niet nur stilstaan. Een vriendelijke Duitse militair erop. Mooie witte handschoentjes aan. En hier staat dan nog Mars was wirklich zout. Sorry, mijn Duits is een beetje roestig. Maar de bus is helemaal camo. En ja, achterkant staat ook de Bundeswehr reclame op. De exportkenteken. Nou, je kan nog naar de showroom. Mensen die werkelijk nog het leger in willen. Ik zou er niet aan beginnen. Maar dat gaat er natuurlijk af. Uiteraard. Dus het zou natuurlijk een leuke knipoog zijn als de Nederlandse Defensie de bus sponsort. Maar dan met de Nederlandse reclame erop. Ja, dus ja, deze bus gaan we dus nu klaarmaken voor volgende week. En dan gaat hij voor zijn kenteken. En zodra hij zijn kenteken heeft, dan gaan we 20 van deze stoelen die erin zitten, die halen we eruit. Dan zou die in feite weer opnieuw gekeurd moeten worden, maar zwaar. Want dan zijn er ineens in plaats van 84 stoelen, zijn er nog maar 64. Maar we gaan hem gewoon eerst eens even keuren als autobus. Autobus dus. En dan bouwen we 20 stoelen over naar de 3226. Dan laten we die keuren als autobus. En van daaruit gaan we de 3226 gaan we verder met het ombouwen naar een ambulance. Dat is eigenlijk het verhaal. Dus we moeten eerst eventjes door wat ja, bureaucratie heen. Wat gewoon niet anders kan. Dus ik heb met de RDW goede contacten. Maar wij hebben gewoon ja, een hoofdstukje gemist. En dat kon ik ook nergens vinden op het internet. Maar deze bus heeft geen Europese goedkeuring, omdat hij 6 centimeter te hoog is. En ik heb ook op Facebook al her en der hele lacherige dingen voorbij zien komen over die 6 centimeter. Nou, die 6 centimeter gaat hij naar beneden hoor, wees maar niet bang. En we gaan de ECU, heet dat ding, gaan we herprogrammeren. Zodat hij gewoon 6 centimeter zakt. Met een knop kunnen we hem dan weer iets hoger zetten om bijvoorbeeld bij rotondes niet stoepranden te raken. Dan kunnen we ook programmeren dat als hij onder een bepaalde snelheid rijdt, dat hij iets omhoog komt en boven de 40, 50 kilometer, dan gaat hij weer de zakken en dan is hij gewoon 4 meter. Dus vrachtwagens die kunnen ook omhoog en omlaag op de luchtvering.
En dat heeft te maken vooral met, hoe heet dat? Trekkers. Want die moeten natuurlijk aan kunnen koppelen en niet. En ik heb wel eens YouTube filmpjes gezien waar de chauffeur vergeten was om hem weer in de rijstand te zetten. En dan sta je dus ineens stil voor een tunnel, omdat je te hoog bent. En dan gaan de lampjes op rood. Dat kan gebeuren. En wij moeten gaan zorgen dat dat bij ons niet gebeurt. Dus hij moet gewoon boven een bepaalde snelheid, moet hij gewoon automatisch laag bij de vloer. En dan wordt hij misschien nog wat economisch ook. Want we hebben met deze bus, zijn we 's middags, afgelopen vrijdagmiddag zijn we gaan rijden vanuit Berlijn. En daar heeft eerst Eldert, mijn buurman, die heeft ook zijn busrijbewijs. Die heeft, hoe heet dat, de eerste 4,5 uur gereden. We hebben wat pauze onderweg genomen, toen heb ik 4,5 uur gereden. En hij heeft het laatste stuk, het laatste uur gereden. Dus we waren 's nachts om rond 3 uur waren we thuis. Met een snelheid van maar liefst 85 km per uur. Ja, plankgas. Zijn we rustig naar huis gehobbeld. Dus het was bar en boos weer in Berlijn en onderweg. Sneeuw, gladheid, de hele handel. En bij de eerste 300 meter dat ik mocht rijden met de bus, tikte ik net de vangrail aan bij het invoegen. En dat was de deur. Hop, daar gaat het glas. Dat was de deur. En het lampje van de knipperlicht. En voor de rest valt het wel mee. Dus, maar niet, niet getreurd. Niet getreurd, want het had natuurlijk veel erger af kunnen lopen. Gelukkig reed ik niet zo snel. Maar even een windje er tegenaan, een vrachtwagentje ernaast. Ja. Maar hier, zie je ze al liggen. Hier liggen al 2 nieuwe deuren. En ik heb er maar 1 nodig aan de voorkant, maar hier zit het net. Het model van de sloten is net anders dan die. Dus ik heb dat meegenomen. En wij zaten iedere keer te kloten om bij de verwarming te komen. Want die zit ongeveer bij je rechter schoen bij het gaspedaal. En hier zit die links van je. Zo moet je dat zien. Hier zit de handrem. Hier zit die links van je. De verwarmingsregel eenheid. En dus ik heb er 2 meegenomen. 2 dezelfde. En die heb ik in Goor gehaald. En ja, fantastisch geholpen daar zo. Leuke jongens. En denk ook met je mee. En daar hou ik van. Dus zo blijven we lekker bezig. Nou, hier heb ik al, wat je al ziet hier, hier, een richtingaanwijzer. Knipperlampje dingetje, die is kapot. Dus dat betreft, oeps, ben ik weer. Hebben we alles in huis. Ik heb nog wat meer meegenomen. Oh ja, wat ik ook meegenomen heb voor de eerste bus. Want daar zit een scheur in de bekapping van de spiegel. Dat was al toen gekocht. En hier heb ik dus ook nog van een MAN bus een spiegel meegenomen. En het leukste is, hier zit dan nog een extra zijspiegeltje op. Ik wist niet eens dat dat bestond. Maar er zit een soort dode hoekspiegel op. Dus die heb ik ook meegenomen. Want als we dan even naar Venke gaan. Want dat is de eerste bus, die heet Venke. Was er in deze bus, hier zo, zit er een hele scheur in de kap. Hier zo. En ik was er nou toch. Dus ja, zo een beetje mensen. Dus ja, excuses dat
je een hele tijd niks van ons gehoord hebt. Er zijn nog wat filmpjes kort gemaakt van onderweg. Die ga ik er proberen tussenin te plakken, kleine stukjes even. Maar de bedoeling was, ik had van alles opgezet. Het was hartstikke donker. Van een heleboel opnames is gewoon niks terechtgekomen. En we zijn daar 2 dagen bezig geweest. Want dat vergeet ik eigenlijk helemaal te vertellen. Waarom doet hij niet? Daar is hij weer. Ik was mezelf even kwijt. Iedere keer gaat het scherm uit, is niet leuk. De bedoeling was dat we naar Berlijn zouden gaan. De bus, exportkenteken erop. En dan zouden we naar Leer rijden, vlakbij Groningen bij de grens. Daar zouden we overnachten. En dan zouden we doorrijden naar Heerenveen, Leeuwarden, naar de RDW. Dat was de planning. Maar ze kregen het exportkenteken niet op tijd. Dus dat zou pas vrijdag voor 12 worden. Nou, dat werd dus 1:30 voordat we het exportkenteken hadden en de verzekering en de hele rattenplan. Dus we hebben schuin tegenover dat autobedrijf, dat is Leco Auto in Berlijn. Ik zet wel even een linkje hieronder. Ontzettend aardig geholpen, daar zo. De accu's die erin zaten waren zo dood als een pier, want die bus stond al een jaar stil. Dus we zijn echt wel even bezig geweest om die bus aan de praat te krijgen. En dat komt omdat ze de startaccu's die ze hadden, die waren ook niet zo, die hadden die kracht niet om deze bus op te starten. Dus ik heb daar ter plekke 2 nieuwe accu's besteld van 210 ampère. Die specifiek voor stadsbussen zijn. En die hebben ze er ook in gezet. En toen draaiden we de contactsleutel om en hij startte in 1 keer. Dus accu's, heel belangrijk. Wij hadden namelijk geen zin om onderweg in de problemen te komen. Zodat als op wat voor manier ook de motor af zou slaan of uitzetten, dat we hem niet meer aan de praat zouden krijgen. En nou hadden we wel een starthulp bij ons. Maar de accu's die waren helemaal ingebold, zeg maar. Aan alle kanten. Dus die cellen waren gewoon allemaal kapot. Maar goed, ik zei al, die bus heeft een jaar stilgestaan. We hebben de banden, we hebben alles van onder de bus, alles nagekeken. Olie bijgevuld, koelvloeistof bijgevuld. En het enige wat het niet wil doen in de bus, althans niet goed, is de verwarming. En dat hebben we onderweg geweten. Koud. Dus, maar dat was eigenlijk alles. Dus dat kijken we nog na. En ja, dat is eigenlijk een beetje zo het verhaal dat we daar zijn gebleven. Dus we hebben de RDW afgezegd. En we gaan komende week, ik moet nog even de datum doorkrijgen, gaan we op een eendagskenteken gaan we naar Drachten, naar de RDW. Dat is nog verder dan de andere bus. Deze, de 3226, is in Apeldoorn geweest. Deze gaat naar Drachten. En dan krijgt hij een voorkeuring. Kijken we alles na. Dan komt de meneer van de RDW, die komt vanuit Leeuwarden, komt hij naar Drachten toe voor de inspectie dat alles erin zit wat erin moet zitten. Volgens de Nederlandse wetgeving. Als dat goed is, en dat hoop ik, want de bus is gewoon compleet standaard. Daar is niks aan veranderd. Dan gaat de bus, ik moet nog stickertjes erop plakken. Nooduitgang. Want dat staat nu in Duits, dat moet in het Nederlands. Onthoud het even, jongens. Nooduitgang. Waar is hier de nooduitgang? Zoiets. En dan gaat hij naar, ik ben ook zo snel afgeleid, hè. Dan gaat hij naar Heerenveen, naar de RDW. En daar krijgt hij dus zijn keuring voor zijn kenteken. En als dat goed is, zit zijn kenteken, krijgt hij erop. De bus gaat weer naar huis, krijgt de kentekenplaten, de hele handel. Nou, wat ik net al vertelde, dan gaan we 20 stoelen overbouwen op de originele steunen, want die heb ik nog. Ik had alleen de kuipjes niet meer. Op de originele steunen van de 3226. En dan wordt die de keuring aangeboden. Nou, en dan kunnen we verder met de bus. Dat is een beetje het verhaal. Het is een duur foutje, zou je zeggen. Dat we alleen voor de stoelen een andere bus halen. Maar gezien de aanvragen en de belangstelling die er al is voor het hele project, kan dat helemaal geen kwaad.
om er een tweede bus bij te zetten. Ze hadden er 3 staan, er waren er al 2 weg. En deze, die hebben wij meegenomen. Maar ja, die bussen gaan naar Bulgarije, die gaan naar Pakistan, India, de hele handel. En dit zijn de laatste. En ze zijn in Europa alleen maar verkocht aan de Berlijnse busvervoerder. En niemand heeft ze verder. Dus die dingen die sterven uit. En ik heb dan zoiets van, nou, dan wil ik er toch 2 hebben. En dan gaan we ombouwen eerst tot ambulance. Deze blijft voorlopig gewoon bus. Dus die bus kunnen we dan ook inzetten voor allerlei andere dingen. Zolang het maar niet commercieel wordt. Dat gaan we ook niet doen. Maar die kunnen we dus voor een heleboel dingen in gaan zetten. Maar deze bus blijft voorlopig gewoon bus. En we gaan eerst met 1 bus gaan we rijden en draaien. En blijkt dat er zoveel vraag is dat het geoorloofd is om een tweede bus om te bouwen. Dan beginnen we aan de tweede bus. En dan zien we wel weer verder. Nou, dit is het even zo'n beetje. Nogmaals, de beste wensen. En sorry dat het allemaal zo lang geduurd heeft. Maar er gaat heel veel tijd in die filmpjes zitten. En tijd die ik gewoon niet had daarvoor. Dus, en ik weet het, ik vind het ook leuk om te doen. Maar ja, je moet prioriteiten stellen. En mijn prioriteit was alles regelen met de bus. En ja, er zitten niet zoveel uren in een dag. Dus vandaar. Goed, ik zou zeggen, er komt heel vrij snel weer een volgende. En doe me een lol, deel het. We zijn rustig aan begonnen met, met de doneeracties. Zijn we begonnen. Jos Greuninger uit Ottersum. Die heeft zijn hele zijn jaarlijkse bijdrage wat hij ophaalt bij mensen voor zijn krantenwijk, heeft hij gedoneerd aan de stichting. Jos, hartelijk dank. Er zijn heel wat mensen die gedoneerd hebben. Er is zelfs iemand uit Ventselderheide. Die heeft bij het overlijden van de moeder, heeft het hele gezin gezegd, geen bloemen, maar donaties aan de stichting. En ik mag eerlijk weten, toen ik de kaart zag, heb ik staan janken. En ik ga de mensen niet bij naam noemen. Dat doe ik uit privacy overwegingen. En als ik iemand vergeet, heb ik een probleem. Dus iedereen uit die familie, hartelijk dank hiervoor. Woorden schieten mij gewoon tekort dat dit soort acties gaan lopen. En nu is het alleen de vraag, wanneer gaat dit landelijk worden? Nou, we gaan het zien. We gaan dadelijk weer het betere weer tegemoet. En we hebben wat vrijwilligers en dan kunnen we lekker aan de gang. Maar eerst de administratieve kant moeten we even doorheen. En dan hoop ik dat we zo in maart volop aan de gang kunnen met Venke. Want die moet af. Die moet gaan rijden. Die moet gaan doen waarvoor die aangeschaft is. En de nieuwe bus, die staat voorlopig dadelijk in de wacht. Maar om zo maar te zeggen. Dus, wat ik net al zei, like, subscribe. En wat heel belangrijk is, mensen, deel het. Deel het zoveel mogelijk, die filmpjes. Deel het. Want daarmee worden we nog bekender. En dan hoop ik binnenkort dat ze het ook landelijk op gaan pikken. En dan hoop ik dat we genoeg donaties kunnen gaan krijgen om het project te financieren. Het hangt er niet van af, want op dit moment alles wat hier gedaan wordt, wordt uit privégelden wordt dit gedaan, uit mijn privégelden. En dat is een bewuste keus. En als het geld niet gedoneerd wordt, vind ik het ook prima. Maar die stichting is heel belangrijk. Die stichting moet dadelijk zelfstandig kunnen draaien. Want als ik wegval of wat dan ook, dan moet dat gewoon door kunnen blijven gaan. En daarom is het zo belangrijk dat er donaties binnen gaan komen. Zodat de stichting levensvatbaar wordt. Goed, dat was hem. Ik zou zeggen bedankt allemaal.
tot de volgende.